alle andere kinderen van andere scholen die hebben allemaal een schommel en nu hebben wij er ook eentje. In Klingen heeft basisschool Sint Bernardus een nieuw schoolplein geopend. Een groen schoolplein wel te verstaan. Onder toeziend oog van de leerlingen werd het lintje doorgeknipt en dat allemaal in een heerlijk zonnetje. Ja, de weergoden zijn ons ook goed gezind vandaag. We hebben heel veel beton eruit gehaald, dus heel veel tegels gewipt. En dat vervangen door groenstroken, een speelberg, een kluiterberg met een glijbaan. En in het midden van het plein is dan meer het spelelement. Hè. Er staan goaltjes en voor het basketbal kunt daar hockeyen, dus echt allerlei spelvormen. En het voorste gedeelte van het plein is nog rustig. Daar is nog redelijk veel beton. Maar daar zijn ook een beetje de chillplekken om te kletsen, om te tafeltennissen. Maar ook ruimte om met de karren, de kleuters met de karren en de fietsjes lekker te racen. De leerlingen mochten ook meedenken over wat er allemaal moest gaan komen op dat nieuwe schoolplein. En met het eindresultaat zijn ze dan ook meer dan tevreden. Ik vind het een heel mooi schoolplein dat er heel veel nieuwe dingen zijn gekomen. En dan kan je eigenlijk veel meer doen, want op onze andere schoolplein waren er niet zo heel veel dingen. Ik vind het superleuk. Bij het vorige, het was allemaal een beetje oud en hier hebben we ook een schommel en dat vind ik ook superleuk. Miste je die op het vorige plein? Ja, zeker. Ja. Want ik hoorde van alle andere kinderen van andere scholen die hebben allemaal een schommel en nu hebben wij er ook eentje. Het aanzicht als je aankomt met de spelelementen, maar ook de combinatie daarin met groen. En het ziet er gewoon ook gezelliger uit, minder kaal. Dat de opening op de dag na het lange paasweekend plaatsvond, heeft vooral te maken met de Nationale Buitenlesdag. Het is de dag waarop buitenlesgeven extra wordt gestimuleerd. En laat dat nou nu net een belangrijke reden zijn geweest om de renovatie uit te voeren. Eigenlijk om te leren heb je niet altijd een schoolgebouw nodig. Je kunt ook buiten leren. En dat nodigt ook uit tot meer creativiteit. Door leren kijken, door leren luisteren. En op die manier je zintuigen verder te prikkelen om ook open te staan om op die manier te leren. Ik vind dat leuk, want dan kan je meer over de natuur weten. Ik vind het ook wel leuk, want anders zit je de hele tijd binnen. En buiten zijn is ook gewoon leuk en gezond.